Ook dit is Kenia. Yes. Alsjeblieft. Konings! Kilimanjaro! Ben jij Janne? Ongemakkelijk voor mijn kamer. Als je niet naar beneden valt, dan trek je eigenlijk op niet. Het leuke aan Kenia is dat ze hier dus ook gewoon pannenkoeken hebben. Die mega lekker zijn en die je dus ook gewoon koud lekker mee kan nemen. Lekker kan eten. Dit is Chicks on Bike deel 3. We gaan vandaag op motorsafari in Amboseli. Bij Amboseli zien. Woe! Olifanten. Nou, dat was echt mijn enige ding wat ik echt wilde zien. Olifanten, yes! Hoe is de Kenia? Kenia!